Goeiedag. Extra weerbericht vandaag op zondag, omdat we toch weer wat dingen zien veranderen in de weerkaarten. Want ja, het leek er wel een beetje op dat we gisteren afscheid hebben genomen van de zomer toen die zware buien overtrokken. Dit was voor de buien in Limburg, lokaal 30 graden, echt snikheet. Maar toen kwamen vanuit het westen dus die buien opzetten en dat leverde natuurlijk weer prachtige foto's op. Hier zien we dat ook, mooi hoe die wolkenstructuur eruit ziet. Maar het leverde ook problemen op. Op diverse plaatsen zijn bomen omgewaaid. En lokaal was er ook sprake van wateroverlast en schade dus. Die beelden die heb ik hier nog eventjes van de radar om ze nog een keer te laten zien. Dat gebeurde allemaal aan het eind van de middag, begin van de avond. Toen trokken ze over. Dit is die lijn met de meest intense buien. Dat schoof geleidelijk aan door naar het oosten. En in de nacht hebben we ook nog wel een paar lokale forse buien gehad. Ook daar kwam nog wel onweer in voorbij. En ja, er waren ook forse windstoten, zeker in die lijn gisteren. En ik kreeg nog een aardig filmpje binnen van Pleun. Die zat te vissen op het moment dat die buien opkwamen zetten. Nou, is dat misschien niet de beste timing. Het leverde het volgende beeld op. De hengels waaiden om en uiteindelijk viel Pleun ook om. Gelukkig is het allemaal goed afgelopen. Maar het was wel eventjes heftig. Nou, dat heftige weer hebben we gehad. En ik gaf al aan, er komt weer een ander weerbeeld aan. Want dit plaatje wat ik u als eerste liet zien, ik denk dat we dat in de loop van deze week weer kunnen gaan maken. Want die temperaturen gaan weer zo hoog uitpakken. En dat heeft alles te maken met een hoge drukgebied. We zien al wekenlang eigenlijk dat hoge drukgebied bij de Azoren liggen. En een uitloper van dat hoge drukgebied, dat is vaak terug te vinden over Frankrijk, de Benelux en Duitsland. Dat is constant aanwezig. En ja, af en toe schuift dat wat naar het zuiden toe. Dan hebben wij meer die westelijke stroming. En af en toe gaat die juist wat meer naar het noorden, die uitloper. En dan krijgen we te maken met meer zuidelijke winden. En dat betekent dan vaak ook warmere lucht. Nu zien we op de weerkaart weer dat Azorenhoog met die uitloper richting Frankrijk en de Benelux. Maar ook nog een hoge drukgebied boven Rusland. En die twee die gaan eventjes verbinding maken. En dat betekent dat de komende dagen de zomer echt weer terug gaat komen. Als ik de animatie aanzet, dan zien we dat gebeuren. En uiteindelijk levert dat een gordel van hoge druk op. Helemaal vanaf de Azoren richting Rusland. En dit is de kaart voor maandagmiddag 11 uur. Dan hebben we nog wel die zuidwestcomponent boven ons land. Kan de best ook nog wel hier en daar een bui vallen, met name in de noordelijke en westelijke helft van het land. Maar geleidelijk aan wordt het toch wel droger. Als ik die animatie weer in beweging zet, dan zien we dat die kern eigenlijk een beetje ten noordoosten van ons komt te liggen. Hier zien we dat hoge drukgebied heel duidelijk. En dat levert uiteindelijk een meer zuidoostelijke wind op vanaf dinsdag. En dat betekent dat de temperaturen weer omhoog gaan. Dinsdag alweer zomers warm in een groot deel van het land. En woensdag nog wat hogere temperaturen. Misschien plaatselijk zelfs wel tropisch in het zuidoosten. Dat is helemaal niet uitgesloten. Wat doet dat hoge drukgebied dan? Nou, dat trekt zich dan weer terug richting Rusland. En uiteindelijk gaan we dan vanaf donderdag toch wel weer de westcomponent terugzien. Want dan gaat die uitloper van het Azorenhoog weer domineren. Aan de noordflank hebben we dan te maken met die westelijke stroming. En dan zal de temperatuur weer iets gaan dalen. Maar u ziet ook dat het nog wel allemaal hoge druk is. En dat betekent dat het weerbeeld op zich niet heel veel minder gaat worden. Er zullen wat meer wolken zijn. En misschien dat er ook nog een klein buitje voorbij gaat komen op vrijdag. Maar over het algemeen is het toch droog met zonnige perioden. Gaan we nog even wat verder. Dan zien we ook dat dat vanaf vrijdag het geval is. Nog steeds die uitloper van het hoge drukgebied. En in het weekeinde is dat niet veel anders. Het Europees model laat zelfs een heel nieuw hoge drukgebied boven ons hoofd ontstaan. En dat betekent dat ook na deze week het rustige weer gewoon gehandhaafd blijft. Kortom, ja, toch weer wat zomers weer in onze omgeving met temperaturen die gaan oplopen. Maandag is dat nog niet echt het geval. Dan zijn we een beetje met een overgangsdag bezig. In het noorden en in het westen kunnen wat buien vallen. Temperaturen zijn dan ook nog wat gematigd. 20 tot 22 graden. Maar met name in het binnenland, waar het droog blijft en die zonnige perioden aanwezig zijn, is het heerlijk weer om buiten wat te gaan ondernemen. We zien heel duidelijk die zuidwestenwind die er op dat moment nog is. Dan gaan we verder kijken en dan zien we dat dinsdag die wind gaat draaien naar het zuiden tot zuidoosten. Ja, dat betekent hogere temperaturen. Dan wordt het in een groot deel van het land alweer zomers. En de piek die ligt dan waarschijnlijk op woensdag met 26 tot 29 graden. Veel zon, misschien in het binnenland ook nog wel op een enkele plek die tropische temperatuur van 30 graden. Donderdag, dan gaat de temperatuur weer iets dalen. Nog steeds wel in een flink deel van het land gewoon zomers. Maar dat komt omdat die zuidwestenwind dan weer terug gaat komen.
Als ik dan de temperatuurpluim erbij pak, kunnen we ook mooi zien dat dat profiel ook in de pluim goed terug te vinden is. We zien de piek inderdaad hier op woensdag. We kijken overigens naar regio midden. Dan op vrijdag en zaterdag wat lagere temperatuur, omdat de wind zelfs dan even wat noordwest gaat worden. Maar volgende week kruipt die temperatuur toch wel weer omhoog. Zitten we vaak toch wel weer tegen die 25 graden aan. In het zuiden is die kans zelfs wat groter nog dat het 25 graden gaat worden. Elders in het land dus ja, rond die 25 graden. We kunnen dat ook mooi hier laten zien voor regio Midden en regio Noord. Is een beetje vergelijkbaar met duidelijk op woensdag die kans op een zomerse dag. Hè, dat is bijna vrijwel zeker. Op de donderdag gaan we dat ook nog wel halen, die 25 graden. Dan tijdelijk dat dipje en dan zien we hier toch ook weer dat die temperatuur rond die 25 graden uitkomt. Als we naar het zuiden van het land kijken, dan is die kans veel groter. Want dan hebben we bijna 3 dagen op rij kans op zomers weer. En met zomers weer bedoel ik dan een zomerse temperatuur van 25 graden. En ook volgende week zien we duidelijk dat daar weer wat mogelijkheden voor zijn. Hier is die kans op 30 graden overigens op woensdag in het zuiden van het land. En hoe zit het dan met neerslag in die periode? Nou, dat valt allemaal reuze mee. Maandag heel duidelijk de buienactiviteit die nog wel mogelijk is. Dan vrijwel droog weer. Nou, donderdag en vrijdag misschien een kleine kans op een bui. En dan gaan we door het weekend heen en dan zien we later in de periode dat de kans op neerslag weer wat toe gaat nemen. Maar al met al, zeker mensen die nu nog vakantie hebben, die kunnen de komende week echt genieten van het weer. Nog fijne dag.